Wat een prachtige dag wordt net. Simmerwaar, de eerste echte warme simmerdag van het jaar. En dat op de 2 april. Ja, het veroordeelt al je wel. De verwachting. Joen en vannacht, bewolking. Uit een trogrijn of lichterrein, vooral letter joen en vannacht. Of kans op een enkele bui. En heb ik het oer een bui, dan heb ik het oer de kans op tonger. Maar dat geldt vooral van verder de provincie. En er is ook nog kans op mist, maar die ontstaat vooral in het tweede pad van de nacht. De temperaturen zo'n 9 graden en hasgemien zwak op zijn heegst matig. En die komt dan uit westelijke richtingen rond noordwest. Morgen dag. We beginnen met de kans op mist in de maandtijd, dan bewolking, ruin, lichte ruin, maar het noordwesten en het waardgebied kunnen het wel eens Hielendal of haast Hielendal droeg houden. In de midden wordt het overal droeg en dan hebben we letter in de midden nog kans op zinnen. Temperaturen morgen over en 14 graden, wat lager als Joet. Ja, de wind komt dan niet uit het noordwesten mooi, zwak of matig, restig waar dus. We zeggen vooruit naar een manje en een tiesje en een waasje. Dan is het manje weer gewoon mooi tijd. Mooi zinnen, mooi droeg waar en een temperatuur om er bij de 13 of de 14 graden heen. Op tiesje hebben we het ook zo'n 13 graden, maar dan heeft het waar een roeg karakter. En is het wierd, ruimt het en hebben we het over een hudde wien. En zeggen we dan een waasje, dan is het weer vol op maaitijd. Maar de zinnen erbij en een temperatuur om er bij de 16, 17 of 18 graden heen. Dat is noffelijk waar. We maken manje, maar weer even in het waasje.